Door mij en door mij alleen bestaat jij. Jij, de mij, door mijn spreken en door mijn zijn. Ja, ik ga terug naar mijn keuken, naar mijn gele handschoenen en naar de geur van mijn rotte tanden. Naar de zoetstinkende boeren van de gootsteen. Jij hebt de bloemen, ik heb mijn gootsteen. Ik ben de meid. Jij weet niet half hoe zwaar het is om madame te zijn. De madame, het excuus voor uw pathetische aanstellerij. Haalt mijn hand op, kuis de ramen met ammoniak. Pel de ajuinen en de loop, jas de patat, schraap de schorseneren, schuur de binnenranden van de wc-pot en laat de ribbeltjes van de vloer blinken met uw tandenborstel. Ik lijd onder mijn fijngevoeligheid. Gruwelijk. Wie dient, maakt geen deel uit van de mensheid. Dat soort lekt als een stinkende druiper. Zij zijn de zweetlucht die in uw slaapkamers achterblijft, in uw gangen, die uw lichamen binnensijpelt en u van binnenuit doet wegrotten. Onze gedachten, onze rituelen, onze gebundelde haat beschermen en verenigen ons. Wij hebben een gezicht. Wij zijn gestalte. Voor uw ogen worden wij wezen. Jullie vriendelijkheid irriteert me. Verplettert me. Oh, dat was ik bijna nog vergeten. Draai de kraan dicht. Doe het licht uit en trek mijn oud schaamhaar uit het putteken. Besef waartoe ik uiteindelijk ben voorbestemd. Madame moet haar kamillethee opdrinken. De muiterij is begonnen, madame. Dat had je niet gedacht, hè?